Dit is een IPCO waarin we steeds ietsje meer tot de kern komen en zeggen waar het om gaat, waar het op staat. Morgen gaan we het over slavernij en kolonialisme hebben. Maar vandaag al komen gevoelige onderwerpen aan de orde. En ik vind het goed, ik vind het een goede ontwikkeling dat dat kan. Dat je daarover verschil van mening kan hebben. Maar uiteindelijk, ik ben inmiddels een ervaren IPCO-ganger, uiteindelijk moet dat wel landen in afspraken, iets concreets. Dus ik hoop dat in de afsprakenlijst komt te staan dat we bijvoorbeeld als parlementen altijd vooraf ingelicht willen worden over regelingen die onze regeringen treffen. Het parlement is uiteindelijk de hoogste macht in ieder land, in Aruba, in Nederland, Sint Maarten, Curaçao. Dus het parlement moet weten wat er speelt. Ik heb in ieder geval zelf ook geuit, bijvoorbeeld vandaag, dat ik het belangrijk vind dat het interparlementair koninkrijksoverleg meer is dan natuurlijk uitwisseling om tot begripsvorming te komen. Maar dat ik ook hoop dat het interparlementair koninkrijksoverleg ook een bepaalde ambitie heeft. Een ambitie heeft om verder te gaan met afsprakenlijsten en ook bepaalde commitments te doen. Nou, dat gaan we natuurlijk aan het einde van het IPCO zien, in de afspraken die er worden gemaakt. En daar heb ik ook wel een stuk van mijn inbreng op gedaan om te zeggen, bijvoorbeeld als er een koninkrijksconferentie is. Dat is zelf naar aanleiding van mijn motie vorig jaar waarin ik opriep om een koninkrijksconferentie te doen over mensenrechten, over de klimaatveranderingen en de impact, over het democratisch deficit, over sociaal-economische versterking. Wellicht ook bijvoorbeeld zoiets als het onderwijs waar het ook steeds meer over is gegaan. Nou, wanneer komt die conferentie er en wat is bijvoorbeeld dan ook onze rol als parlementen daarin? Nou, dan vind ik het bijvoorbeeld belangrijk dat we dat met elkaar verkennen. Of andere leden statenleden van Curaçao, Aruba en Sint Maarten dat bijvoorbeeld ook zo zien. We hebben een aantal juridische dingen toegelicht gekregen. Maar we hebben ook kunnen nadenken over het feit dat je aan de ene kant juridisch dingen heel strak kunt dichttimmeren. Maar dat het uiteindelijk het allerbelangrijkste is dat je de verhoudingen goed houdt. En dat er een wil is om samen te werken en te zorgen dat alle burgers in het Koninkrijk zich vertegenwoordigd voelen. En dat kun je op een juridische manier willen oplossen, maar je kunt dat ook regelen door gewoon goed naar elkaar te luisteren en elkaar op de juiste momenten te betrekken. In het coalitieakkoord staat het nodige sowieso over het belang van de relaties binnen het Koninkrijk. En hoe dat dan vervolgens uitgewerkt wordt, ja, daar is nog veel werk aan de winkel. Beide sprekers zeiden inderdaad, u hebt allemaal huiswerk te doen. Ja, en hoe je dat dan precies invult, dat verschilt natuurlijk per land. Ook binnen elke delegatie zijn er natuurlijk mensen van verschillende partijen met verschillende ideeën. Dus dat geldt voor alle landen. Ja. De verhoudingen tussen de verschillende landen. Onderling, maar ook en vooral met Nederland. Daar valt veel te winnen en ook nog veel duidelijkheid te verschaffen over de instrumenten die we nu al hebben om dat deficit te verbeteren, te verminderen. En wat we eventueel nodig hebben om tot een gelijkwaardige relatie te komen. Niet alleen op papier, in theorie, in het democratische kader, maar natuurlijk ook als het gaat over maatschappelijke onderwerpen, onderwijs, culturele zaken, de verbondenheid eigenlijk binnen het Koninkrijk. Ja, die geschillenregeling moet er komen, dat hebben we als IPCO al veel vaker uitgesproken. Dus er komt een keer een einde aan. Hoe snel, dat weet ik niet. Ik steun Aruba, Sint Maarten, Curaçao in een goede geschillenregeling. Nogmaals, hoe dat precies eruit moet zien, daar komen we wel weer later over te spreken. Maar dat moet komen, daar is ook niemand het mee oneens. Zullen we zeggen. Hoe het moet worden, dat is de discussie. Wat mij betreft moet het zo zijn dat als de Rijksregering zich niet aan de wet houdt, dat er een onafhankelijk orgaan is, of in ieder geval een beslissend orgaan die zegt dit mag niet. En dat dan ook opgevolgd moet worden. Ik hoop in ieder geval dat dit soort thema's ook bij de Koninkrijksconferentie nadrukkelijker met betrekking tot mensenrechten aan de orde komen. En dat vertaalt zich bijvoorbeeld naar thema's zoals je net zei, Marco, rond vervuiling en gezondheid en gezondheidsbescherming van burgers in het Koninkrijk. Dit keer staat het er niet op. Dat is ook omdat wat dat betreft Curaçao de belangrijkste rol heeft in de programmasamenstelling en de agendasamenstelling. Tuurlijk doe je dat ook met elkaar. Dus ook Curaçao en Sint Maarten en Nederland en Aruba doen daar met z'n vieren wel op mee. Maar de leiding heeft het land dat het organiseert. En daarin is in ieder geval vastgelegd dat het tot nu toe niet de hoofdmoot is. Maar bijvoorbeeld vanmiddag
gaan we het ook nog over hervormingen hebben. Daar kan het ook nog een plek in krijgen. We hebben het gisteren wel gehad over mensenrechten met betrekking tot vluchtelingenstromen of de Venezolaanse bevolking binnen de eilanden en wat daar allemaal speelt. Prima presentaties gekregen, maar ook daar zijn internationale organisaties best kritisch als het gaat om in hoeverre de principes en de internationale verdragen en het EVRM wel voldoende wordt gehanteerd en wordt nageleefd. En dat zijn zaken waarin we in ieder geval nadrukkelijker met elkaar in gesprek gaan. En vanuit dat gesprek verken je wat de situatie is, wat de standpunten zijn van de verschillende politici en volksvertegenwoordigers van de eilanden. En om te kijken in hoeverre we daar ook meer hetzelfde over denken en dat ook uiten naar onze minister-presidenten of naar de staatssecretarissen en kabinetten die ook in operationele en uitvoerende zin natuurlijk met beleid bezig zijn.